Ik kom hier maar een beetje naar Henter wat meer dan ook hier. Maar ja, het is een plakje, ja. Als de mensen een wanen op een knie, of weet ik het weet je gewoon dum. Maar wil de mensen wat kwijt, kom dan bij me als ik hier ben en jou me dan kan ik het maar redden. Het is een van de dingen waar beheerder Bob van der Wal van de hertenkamp in de Westereen tjin rint. Naast bisten wordt er zo nou en dan ek eten dumpt wat de herten hielendal net maaien. Smit net alles erin. Kijk wat ik zei, geen siepels, paprika's, sinaasappelschillen, bananenschillen en dat spul al. Je appelschillen is huilbaard, hinderneer, oude ballen is ook poelbaard, maar verder net. Een van de herten is vermoedelijk omkwam door het opeten van een plastic ballenpoeder en dat mag de bedoeling net wezen. Het is net zo dat ik alle week een hand vol oproem maar de leidt wordt een plastic poeder in. Meestal moet gewoon even er een beetje erom denken. Als dat in de boel smit het thuis in een hoofdbak, maar smit er alsjeblieft geen plastic of dat soort spullen. Uiteindelijk zat Van der Wal een soort willen on zijn hertenkamp en komen er van deze simmer al ek naar je bisten bij. Ik zei dan maar misschien om wat roos. Dat wordt dus kankeroes. Ik werd wat roos. Dan